Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben momenteel de Meijveerweg. En zoals u voor me ziet is dus een huis in aanmaak. Hier was eens een huis dit volledig is afgebrand. Plat, helemaal plat. Niets hebben de mensen kunnen redden, eruit halen. En dat is gebeurd vorig jaar 9 november 2023. Nou, waarom ik zo laat hier ben, is omdat de mensen direct de stap hebben genomen om hun huis weer opnieuw neer te zetten. Hard te werken daarvoor. Maar vandaag werd ik uitgenodigd, dus voor een interview, om te weten hoe dit alles zich heeft voortgedaan, plaatsgevonden. En kijkers, wij gaan dus een gesprek houden met de heer Suraj, die ons verder zal uitleggen wat er precies is gebeurd en hoe alles naartoe is gegaan. Kijkers, ik breng u de heer Suraj. De heer Suraj wil wel niet in beeld komen, omdat hij dus zoveel tegenslagen moest meemaken. Maar hij is wel bereid zijn verhaal te doen, te vertellen. En ook tegelijkertijd een motivatie te zijn voor de mensen die hun huis hebben kwijtgeraakt. Hun huis is afgebrand. Geven jullie niet op. En net als de heer Suraj gaan jullie direct van start met het bouwen. Het is natuurlijk niet zo makkelijk, maar wij zullen dus dan luisteren en vernemen van de heer Suraj hoe hij dit alles heeft gedaan. En kijkers, hier zijn wij met de heer Suraj. Meneer Suraj, eigenlijk mijn actie van Waka, want die met een bigi tackle vorig jaar, 9 november heb ik gezegd. Maar van ego telek no. Nanga use refi, nanga depchin, nanga afrofi. We make moeite, sabi to, lupo fara udorog ba. Si wat de publiek je me toe sabi, met materialen, met bepaalde dingen, dat we bouwen, Juist, sabi ja. to, maar is het eigenlijk pa door toch? Maar dat we slow even toe, maar unela sa ho. Juist. En 9 november, PUBD, maar mi ko verstaan dat in beda also. Nee, ik ben het aan Nikeri. Nikeri. Ja, ik ben ook Giroko. En daarna kreeg ik een telefoon tegen 3 of 4 uur. In de middag? Ja. Oh. Tak, Bruyaja, also take fire. Ay, din dry, dan zit ik alasan klari. Abe plata hila man. Plata ilan. En ina pistensa also betek fire. Suma bedi ina also. Die meisje bidde, meisje na 5 jaar oud en afro. Ja, dus suma bidde na voorsal. Dat plotseling de zitak, maar rook mo po uit de camera. Maar die ago luku da, lek familie, tak da betek fire pa. Ja, dan brandweer kung toch de manumang safe aussi sabi, betek fire pa. En mereka dema schrift ni doro gelijk toe tak want autek ngap cheating fu doro. En Fuluka also schreef dadelijk mo sur akijk de kijkers fa also schreef bede. Maar apisteng tak isa brandweer me kwa rapport fa asaniksa sa brandweer tak. Brandweer tak na kortsluiting, stroomkortsluiting via camera. Drape abruyapsa. En dus via een camera eigenlijk. Maar zomaar een beetje afayafus. Afro, Asia rook. Oh. Sumoko be mo po da, sumasita ko sumoko e mo po da. Ago lukud madabe tek flang ba barika tak asmoko yeshi. Ja, ja da flam dek ba. So. Plus asuma hostel fu safe one tusan. Asuma purwa hasbom. Wa taina oso.
En rest alles aan bron. Dus de suma no bij maar barikan bureau schreef no bij de so zwakke rest de mandati. Ja, ja. De suma yepi. Maar oké. En sinds 9 november dan PUBD want osofi be bron helemaal PUBD tik onderdak. Met de naam is schoonmoeder. Ja, ik ben bij mijn schoonmoeder. Hoe drape me kon naar Boma. Want mijn schoonmoeder naar Livorno eitang. En voor Livorno me kon allemaal tegen want de chim gaskoro toe. Dus ik vind wel vervelend. Maar we doen, ik heb geen optie meer, optie morgen. Juist, juist. En ukoshitak Yusref, ik probeer voor zeta oso kom baka in een mooi tempo. Ik kan leg de kijkers uit va, ik doe het zo snel. Want sabi si inating no furo oso ebrong en dat is ang etalek so of baka 1-2 yari dan pas may go bau taping. Ma fa look you. Bukan dia oso brong. So, da de mayip mi tu nanga material sort isabi nanga watu chimoni mada minogo sribi wanda ik heb mijn materiaal nodig. Ik moet mijn onderdak hebben. Ja. Ja, want minogo wakti oteng mo kirier alamoni da mo start. Nee, sami abi me begin poteng. Tak a oso mus gue want ik wil zo snel mogelijk tak a onderdak muskong. Ay. En ma terwijl ik over akkoord sluiten schreef ik. Ook als je dat kan wa eentonig probleem bij alle brand. Maar was er trouwens in uw huis, heeft u misschien ooit eens meegemaakt dat was er nog bij boom tapsi in een vliering, in een stroompisi? Boy, Nooit iets. No, Dat is nou eigenlijk plotseling. plotseling. Als alles hebben de boom boom. Berikan. Dus, mino kisah problem dat nooit tak. Isabi to? Ja. Na plotseling mi kisah telefoon tak so da baka dat brandweer kon so tak kortsluiting. Daarom atika pa yung da ina camera, isa fa camera dikba. Ja. Zijn kleren, gordijnen, sabi to. Dat sam ko first time tak afaya na gordijn model ago. Oh, Sabi to. ja. Dus fulok tu sa Yes, isrefi yes. amate ka faya ko agrong. Oh, ay. Dus dan eigenlijk de alle de krosi bij bron toe. Alasan brong. Uang langa broek, mi weer today langa. Next no tang. Alasan brong. Ik heb niets. En hoe je toetak het volk van Suriname sashi, de man probeer voor jepi toe, dan ika tegen mina san de man jepi of fara no idoro. Kumidoro ko sa inho to. Ja, de mayip nga materialen fel soort. Sabi, malik pa de may gim desan, may gebruik desan go daarom a oso doro so far. Want minepot desan rus. Anom rus, desan musgo na oso, a oso mus opbouw ko. Ja, de mayip wel. Maar taligami mo po mi de dankbaar voor de suma sayip mi, minolei. Ja, want misref minoboma doro so far miwang. Begrijp? Ja. En sami ko si tutak na de oso jara sisi, de man pet toe. Dus Ja. eigenlijk nog de oso nog iets groeischade. No, want brandweer komt to. Ja. Brandweer is gekomen daar. Maar bigi safe de tra oso toe. Begrijp? Want die zei klarik ba. Lek van mij hier of de man. Tak die zei, dis teka fayak ba. Maar de was ano tek faya ete dat de man safe de Ai. oso dati. De man safe doen best pinolei. Maar oké, na faya. Ja. Ma fit ang faya. Maar if you mangi uno rondleiding kan de koluku of fara idoro en wat je nog nodig hebt, wat je nog moet doen, dan misschien kan de desmaka jepi voor zita oso moro snel, want je schrijft apching en is wel een afstand op van het telefoon naar boma te rijden, dan heb je afstand. Ja man. Dus if je mangi mo rondleiding en kan de if je man taksa you af van nodig eten, dan je hoop zeker dat de man na afvallen kayepi. En momenteel zijn wij dus nu binnen, waar dus de heer Suraj bezig is zijn huis weer op te knappen.
En meneer Soerits, Samus doet het eigenlijk ja in a osso. Want u ziet ook door een mooie hoogte, maar sowieso want u Samus doet het. Ja. En dat is? Luku, ringbalik mi safe, oké? Da ringbalik moest komen, mim doro drapen, dak moest meki, a vloer. Dus de sanja heb ik even om een woonbaar huis te maken. Begrijp? Zodra mi meka dak, mi dora dak, mi vloer city, finsre poti, mi fruisi direct. Daar ben ik in mijn huis Ja. met mijn gezin. Ai. En sana desan sayo apanodu ete sayo mus abi fuma set ala desanis. Boy, laten we zeggen, sandsment, stenen, oké, dat. Oké, een paar stenen laten we zo praten. Stenen en wapens. IJzer, toch? Ja. Ja, en grim. Om het ringbalk te gaan. Juist. Ja, daar kan zitten ringbalk. En like afronde, je hebt een boskopu gidens maar salas oso en de man geven op eigenlijk. Luku yuna fa effect godoro. En je hebt zo'n boodschap die de man tak de man kan de kwam motivatie wat voorbeeld voor jou. Ik hoef meer te zeggen. Nou, als ik samen tegen de man. No me grap. Te oso brong brada. No sribi. No go las you ten zomaar. Bouw je oso. Niet swap chinsan. Maar je ba. Onderdak is belangrijk. Je noemt de aanvankelijk vertrouwen. Want tek alleen met die dan het zo jode. Oso moest de. Is belangrijk. If je naar oso dan naar next. Je moet leren. Kijk, ik heb niet. Ik ben bezig. Ik ben abi. Maar ik laat zien. Ja, dan nu heb ik niet meer. Maar ik laat zo. Ik sabi one day. Ama oso na po mo ko in me oso baka. Juist. Maar als ik neutraal laat. Vandaag ben ik bij mijn schoonmoeder. Waar ga ik morgen? Inderdaad. Kamara mi na presi moro. Dan moet ik gaan huis huren. Fayo sorgo yup chinganga. Fayo drayu. En dat moro diri. Oh. En dan ja ook de bon betek fire toe hè, want je tak de man brong. Ala sambrong is ya faya satek ja. Mi brada minulere, dim shimi oso e bronso. Na me krei want mi sap samsanu. Woonplaats in abi, adres moet je het hebben. En de massa abi, no me grap. Nou wat dier sanere. Ja. Kijkers, u heeft het gehoord, de heer Soerits heeft dus ook gezegd van geef jullie niet op. Laten wij ook heel voorzichtig zijn wat betreft onze stroomwerkzaamheden. Het is beter geadviseerd dat jullie het op tijd checken, laten checken door een elektricien, zodat dit soort gevallen zich niet voordoen. U heeft het gehoord, als u de heer Soerits kunt helpen natuurlijk, is dat zeer op prijs gesteld door de heer Soerits. Hij moet nog even afronden. U heeft het gehoord, ringbalk, dak, vloer. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat. Laten wij voorzichtig zijn en dit soort problemen voorkomen. Blijven jullie kijken, afgestemd op Kulturo TV. Subscribe en like. En ik dank u wel voor het kijken. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.
bribi nu srefi. Una de westra na man. Vaderland, Suriname is je vaderland. Yeah.